had in mijn hele scrowerscript denk ik een heel grote rol spelen. Dat is ook wel gek, want ik moet haar eigenlijk dus heel erkentelijk wijzen voor mijn ontjouwing als scrower. Want in het Engels, een terugbraak die ik maak in het Engels, dat wie ik maar een gedicht voor haar. En dat wie ik dat ik dacht van, oh ja, nou ga ik het te pakken. Nou ga ik eigenlijk een keer een aardig gedicht kunnen. En dat wie in het Nederlands, denk ik, van een pad ik was. Dus dat is in alle talen of vakken, dat ik koers mems kunnen, dat het dan meer waarde krijgen. Los van dat oor dat ik ook wel oorgedichten kunnen had, die ik wel de moeite heb vind. Maar ja, zij had er wel een rol in spelen. Doe eens Tredje en doet ze verstoren. Ja. Dus dat had wel een rol spelen en dat is wel belangrijk geweest. En ja, ik weet het. Misschien omdat ik wel een beetje een sluitend meester ben. En dat verhaal, zeg maar, dat een soort link is naar een soort natuurlijke drive of zo. Dus dat er niet keer, ja, dan kist er net omheen. En dat is wel belangrijk voor poëzie natuurlijk, dat het op een bepaalde manier toch heel eerlijk best. Zonder te zeggen dat het fictie is of wierheid. Dat gaat niet om, maar het is wel een soort eerlijkheid of zo. Ja. Het is nou werkje gewoon, het is nou werkje gewoon oneuvre en dat is heel mooi. Ja, dat zo, juist dat zo, als dichter. Ja, zeker. Ja. En dat op 10 leeftijd, zei ze dat? Ja, nou, daar ga ik net zoveel mee te schaffen. Nee. maar die leeftijd, ik ben gewoon een oeuvre van een meisje. Ja, daar ben ik gewoon op mijn tredje in principe natuurlijk. Nou, dat ik dat nou als literaire kwaliteit zeg, maar dat is wel het begin van het werk. En dat is in een lijn, zeg maar, die het lussen met vanuit dat verliezen, werd ik nou wel mee in contact staan. Dus net dat ik nou denk van dat ben ik helemaal net, dat is onzin, dat is jeugdzondes of zo. Nee, dat neem ik wel serieus. Ik zit qua schrijven in een vrouwtraditie, een vrouwliteratuur, net Fries. Of net alleen maar Fries, ik sluit het net uit. Min of meer, dat had ik begrepen. En is het nou ook veranderd voor jou? Dat je andere gedichten beter vindt als de Ginse? Seert Brunja is de enigste Frieske schreeuw die met Hollandse gedichten opgenomen is in de blomlezing Vanuit de Lucht. In die bundel stiert het werk van 28 jonge Nederlandse schreeuwers die het Nijnjoontje 70 binnen. De bundel is geestald door Daniel D., huisdichter van de Grijnse Universiteit. Oh ja, klopt. Wisseling die er ook zo van zalig. Seert Brunja is gewoon een bijzonder dichter, omdat hij een eigen geluid heeft. En het NRC Handelsblad had het over prikkelend en tot de verbeelding sprekend. En het AD had het juist over geraaskal. Maar hij is iemand die de taal juist niet gebruikt tot in zijn minimum. Maar heel veel beelden gebruikt en ook overbodig in sommige opzichten. Maar juist dat maakt het interessant. En daarom heb ik hem ook opgenomen, omdat het gewoon erg goed is. Wat is het wat deze jonge dichters bindt? Ja, wat hun bindt is dat ze poëzie schrijven. Ja, Komrij had het over dat wij het hebben over onze luxe problemen. En dat wij gewoon te veel keuzemogelijkheden hebben. En daarom, dat is ons bindmiddel, zeg maar. Maar ik wil me daar zelf niet aan vastpinnen. Ik weet het niet. Dat moeten de mensen maar zelf lezen, denk ik. Wat ons bindt. Buiten onze leeftijd. Dan laat je vanuit de lucht schieten. Nou, nee, dus ik niet laten schieten. Nee, maar goed, ik snap hun beweging. Ja. Nou ja, ik moest me redden met de middelbare school en daar werd het absoluut net populair. Had je goed Fries kon. Dus ik moest heel erg beziekje om goed Nederlands te praten. Want dat deed ik nog wel een slag. En moest ik nog eens beziekje om de uitspraak goed te krijgen. Want ik knauwde natuurlijk al het leven. En later, toen ik dus Fries begon te schrijven, toen moest er heel tijd wel in zijn. Maar dat is wel minder worden, want ik ga heel soort lezen, heel soort Fries lezen. Heel soort christelijke romanties, streekromanties. Er zit geweldig Fries in. En die verwakseling met God, dat is ook voor mij flink barok, dat vind ik wel mooi.
Hij is een atheïstische figuur. En dus had ik dat wel wat leerd. En ik had wel een cursus besteld bij de AVOEK, maar dan kwam ik net aan ta. En nu studeer ik dus Fries. En daar had ik wel het meeste van geleerd. Ja. Dus dat is, ik moest dat wel opnieuw leren en ik maak ze nog steeds wel flaat. Dus ik kies nou ook wel jaren, denk ik. Ik maak ze nou nog, maar ik vind het net zo heel slim. En het is wel, Nederlands is het echt verhoren, want als ik nou Nederlands praat, dan ken ik me net zo vol in mijn skill uit en nou een Fries accent zit. Dan denk ik van ja, of als ik nou een Friesisme broek, dan denk ik van ja, ik ga net meer camoufleren, steeds maar wat ik bijkom. Dat vind ik een beetje onzin. Dat is meer rijkdom en dat is mijn achtergrond. Dus ja. Hier in Grens hebben mensen een heel soort respect voor het Fries. Want ze weten gewoon van Albertina, die schroot in het Fries. Nou, Albertina Soeboer, die is al een heel skoft aan de gang. En mijn de Talma en ik de Fries. Nou, mijn de schroot dan ook van heel skoft, heel stuk in het Hollands. Maar die mensen hebben het gewoon bij, dus die hebben eigenlijk het respect. Dus dat er een tweede bondel van mij uitkomt, dan zorg ik ervoor dat er oorzettings in het Nederlands bij binnen. En dan kun je het lezen. En dan, dat lezen ze. En daar heb ik goede dingen hoe je het zegt. Maar dus, ja, en constaties in Nederland. Ja, maar meestal elke keer weer uitlezen. Van, nou ja, dat is gelijk weer gewoon om wat te horen doen. En als het dan voordraagt, nou, dan ben ze wel om. Dan snappen ze het, dan snappen ze wel hoe belangrijk het is. En ja, maat van mij moet vaak als ze wat. Die schroot in het Arabisch en die leest dan in het Arabisch voor, ik in het Nederlands, maar meestal als ik erbij ben, dan doe ik die oorzetting lees ik voor. En ik zeg altijd van lees me gewoon in eigen taal voor, dat is wat in kracht zit. Nog een keer, want Okay. We laten aan vrienden zien hoe verliefd we zijn. Mhm. We zoenen met de tongen, Mhm. of we zoenen met onze tongen. Ja. Deze. Ja. Met onze lippen. Bishifahina. Te geren met de Irakees Movavk al-Sawat Verlegen. zet zeer Brunja gewoon van zijn Friese gedichten oer in het Arabisch. Met verlegen of? Nee, daarnaast verlegen schudden we elkaar de hand. Mhm. Wel, ik vind het gedicht van Tjeerd heel erg mooi. Wat hij schrijft kun je meevoelen. Ja hoor, ja. Zijn gedicht, ik vind het zelf heel erg mooi. Een andere. Ja, echt heel mooi gedichten. En is het makkelijk over te brengen naar het Arabisch? Of worden het in het Arabisch heel andere gedichten? Ja hoor, wij hebben een andere stijl eigenlijk. Andere ritme, andere taal, andere sfeer. Maar poëzie blijft wel poëzie. Ja. Lucht. Hawa. Wie zitten stil bij de tafel, we happen. قرب الطاولة نلتهم الصمت. Let de vreun zijn hoe verrelen of wie nou wier eens binnen. كي يروا أصدقائنا كيف نحب. Wie tuut je mij de tong, mij de lippen. نقبل بعضنا بألسنتنا بشفاهنا. Scruten voeskje wie, draaien om elkaar heen. نودع الخجل نتلفت إلى بعضنا. En dan zonder woorden, وبدون كلمات zat net in je skin, كمن لا يعرفه أحد. nemen we alles kieën نودع الحياة van living together. سوية. Ja. Ja, het verhoort. Maar het is ook al fantastisch omdat we te jaren dan in die taal, zeg maar, omdat Arabisch te jaren de tekst heen. En dat is dus mijn vers, zeg maar. Ja, dat is mooi. Hij stoot je een soort onverdiend dichtje. Qua mijn eigen poëzie, ja, ik denk het wel, maar het is nog net merkbaar. Dus als ik de meeste dingen wel herken in mijn eigen poëzie, van oh, dat komt daarbij en dat komt bij die bij. Maar ik ken van Moafak zijn invloed specifiek nog net benemen. Maar dat komt. Ik merk het wat ik praat, als ik Nederlands praat. Als ik met Moafak praat, dan spreken we soms een beetje. Spreekt een beetje eenvoudig Nederlands. En dan op een gegeven moment dan pas ik me aan als een papegaai, zeg maar. Dus dan praat ik wel eens wat een beetje briek Nederlands. Maar dat is dat ik het mooi vind. Dat het, net omdat het poëtisch is, maar dat is weer taal, we krijgen wat oorzees, maar dat is krijgt als het Afrikaans juist of zo. Dan
juist een oren grammatica. En dat beziek is even uit. En dat proost even, zeg maar. En dat is wel misschien, dat speelt wel in mijn poëzie zal het nog wel een rol spelen, denk ik. Ja.